Dus in ons lab zijn we op zoek gegaan naar methodes om dit soort cellen eigenlijk te kunnen onderscheiden van die. Professor Skuringa en zijn team binnen van de lange adem. En dat wie Maartenek. Grote bewondering in de voorzien prestatie. Maar benamenek van het op de kaart zetten van onderzoek naar kanker. Maar ik denk ook de beleving die hij heeft gecreëerd in Nederland, dat is ongelooflijk. Er wordt over gepraat. De meeste mensen kennen ook wel iemand die kanker heeft gehad of misschien zelfs eraan overleden is. En het is gewoon heel belangrijk en blijkbaar dus ook nodig dat er nog onderzoek gedaan wordt. En die beleving die hij heeft gecreëerd is echt fantastisch, denk ik. Cellen die komen van de patiënten die hier in het UMCG onder behandeling zijn. En, die cellen die komen uit het BMR of uit het PV-bloed. En die worden bewaard in onze vriezers, als het ware, onze biobank. En daar maken we heel veel gebruik van, omdat dat ons in staat stelt om heel precies te leren, zeg maar, wat er nou mis is met die leukemiecellen. Hoeveel ze van de 3,5 miljoen euro krijgen is nog net duidelijk. Er binnen alle projecten dat het geld onderverdeeld wordt. Dat geld is het nodig. Want Saffolle is er net beschikbaar vanuit de oerheid of universiteiten. Dus misschien dat maar 10 of 20% of zo van alles wat hier gebeurt gefinancierd wordt door de universiteit. En de rest, ja, dat moet gefinancierd worden uit andere gelden. Dus we zijn heel erg druk bezig om altijd projecten te schrijven die we dan indienen bij de KWF bijvoorbeeld. Of bij de NWO of bij de EU. En die geldstromen die zijn ontzettend belangrijk om uiteindelijk al dat onderzoek mogelijk te maken. Dus ook dit soort acties zoals Maarten nu heeft opgezet, die zijn gewoon heel belangrijk. De zwemtocht van Maarten bloot Skuringa lang bij. Er staat geen maat op wat hij gedaan heeft. Dat is natuurlijk ongelooflijk. 163 kilometer. Ja, maar goed, zo heeft ieder zijn grens, denk ik. En die grens bij hem ligt wel heel erg ver.